Wat zie jij? Doe je hand? Ik kan bij mij zien. Wie je gezien? Een klein even, wie je gezien? Je zie je van Mickey daar binnen? Ja, Mickey zit in het speel. Ja. Hoe maak zij? Hoor dan. Oké. Nee, die kant toe kom. Oh nee. Ja. Hallo Angel Boy. Jojo. La bijou. Kom eens op, poepstaart. Kom. Kom eens op, zit bij mij. Jij? Wat zie jij? Je ziet naar wie? Alabi. Wat maak jij? Ja, Jojo, kom zit bij mij. Kom eens op. Ja, wat heb je gedaan? Kijk, kijk wat maakt Mickey? Ja. Zie je nou weer Energizer Bunny? Zo. Ja.